Ik ben Ger Reinders, ik zit in de muziek. Ik werk bij de ESI en ik werk op het kunstencentrum Venlo. En voor de verder ben ik freelance muzikus. Ik doe een hele hoop dingen. Maar mijn doelgroep is eigenlijk de jeugd. Omdat ik dat belangrijk vind. Dat die gevoed werden met muziek. Want het is op vandaag best wel moeilijk om dat allemaal in stand te halen. Ik bedoel, ze hebben ze veel. Hè. Ze hebben veel beeldschermen, zeg ik altijd. Dus, het hele weekend gewoon. Ja, maar... En mijn telefoon? Ja, mijn telefoon die was kapot en dan moest ik dus naar de... Ik doe al langer de jeugd, big band. Ja, dat we zijn voor op het CK met Begos. Dat heet Huub Boest heeft dat ooit opgezet en die zei van ik heb toch in de tijd maar veel wel sticht dat doen. Nou, ik heb wat dat betreft een achtergrond. Ik heb 6 jaar lang bij de Egidius Jansen Big Band gespeeld. Was bijna een professionele big band. Tegenwoordig is het Score Jazz Orkest, dus vandaar. En daar heeft Huub ook vaker met gedaan. En toen zei hij zo van, misschien kan Sticht dat wel oppakken. Nou, dat heb ik toen gedaan. Ja, dat is best een leuke groep. Alleen, door ook zussen dat het heel veel moeite kost om de zaak bijeen te halen. Want ja, als jong gasten gaan studeren, dan ben je ze op een gegeven moment kwijt. Dus op dit moment ben ik nog naastig op zoek naar van allerlei muzikanten die daarin komen. Ja, en dan zit er een programmaatje op. En dan verzorgen we voor meestal 3 of 4 optredens per jaar. Denise Gebouw? Ja. Zeg je wat nog komen? Ja, ik wou net zeggen. Dan heb ze nog een beetje steun. Normaal zijn we met 4 trompetten. Ja, trompetten, er zit ook een bugel en een cornet bij. Drummer, basgitaar, 2 saxofoons. 1 trombone en 2 trombones normaal en een hoorn. Een hoorn is eigenlijk geen instrument wat in een big band toehoort, maar die kent wel heel fijn een trombonepartie spelen of een leeg trompetpartie. In een big band hebben ze dan natuurlijk de vaste bezetting van 4 trompetten, 4 trombones, een stuk of 6 saxofoons, drummer, basgitaar. Gewone gitaar, nou dan heb ze al een heel clubje bijeen en daar kan ze hele leuke muziek mee maken. Ja, en dan denk ik van ja goed, de Klan des Koningen, kijk als ze zo kan bedienen, daar moest ze er ook op ingaan. En dan moest ze niet in eigen traject trekken en zeggen van ik wil alleen maar mijn muziek doen, hè, want dan krijg ze zo niet meer bijeen. We spelen eigenlijk ook niet de echte big band muziek, maar ik probeer zoveel mogelijk muziek te krijgen wat jeugd aanspreekt, zover het voorhanden is. Dus ze zegt van, nou, ik ken bij de muziek moet geven die arrangementjes krijgen. Er wordt ook wel op ingespeeld. Dus er wordt populaire liedjes die ze op de radio hoort, proberen voor hier te verwezenlijken. Met af en toe een echt swingstukje er tussendoor. Dat begin, dat zit hem nog altijd, tenminste hier in het Limburgse, toch nog altijd bij de harmonie- en fanfarewereld. Zeker wat betreft de blaasinstrumenten. Kijk, als de gitaar, drummer, daar kunnen ze eventueel andere mensen van krijgen. Maar ja, ook gitaristen zijn moeilijk te vinden, want die spelen meestal in rockbands. En in rockbands daar hoeven ze niet te lezen. En bij een big band krijg je een partij voor daarnaast en die moest ze wel lezen. Dus toen moest op een gegeven moment geluk hebben dat ze iemand vindt die gitaar leren spelen en die ook nog een beetje een partij kan lezen. Busmuzikaal, die kunnen ze toch gewoon op gehoor met spelen. Maar voor mij is het gemakkelijker als ik er een op zitten die kan lezen. En dan kunnen we makkelijker tegen elkaar praten. Kunnen muzikanten makkelijker meteen communiceren. Ja, dat is eigenlijk een stuk te hoog. Meteen goed. Ja. Want mensen beginnen voor mij er steeds jonger uit te zien. Oet, dat moest leger, wat groter. Dus wat de toon leger. Ja, dat normaal. Dus echt van... Ja, zit spelen in de buurt. Ja, oké. Ja, dat laten we zo wel even staan. De mensen die de fanfare of harmonie moeten dat ook goed vinden, want ze gebruiken de instrumenten van haar. En meestal is dat een goed overleg, moet dat geregeld kunnen worden, zoiets. En dan hebben ze dan een uurtje in een week hebben ze een repetitie en af en toe een uitvoering. Ja, dat moet eigenlijk best goed kennen.
Dat is qua articulatie een stuk lastiger. Je moest alles spelen wat boven de noten steekt, stripjes, puntjes, accenten. Ja, dat is best wel heftig. Ja. Maar ja, met het pak wat die zit kriegen van vaker toch hele leuke stukjes gespeeld al. Er werden ook vaker mensen uitgenodigd als kinderen belangstelling hebben. En die komen dan zeg ik altijd zo van, nou maar draag je het instrument met en kom maar direct mee doen. Dat nodigt vaker veel meer uit, dus ze zegt van, ah, kom alleen maar luisteren. Je moet ook de klik hebben met zo'n club. En die club moet dan ook compleet zijn en iedereen moet daar zijn. En dan klinkt het eigenlijk hartstikke leuk. En weer meestal direct de partijjongen daarnaast geduwd. Nou, probeer maar mee te doen. Was er van kent. Dus dat is eigenlijk zo'n beetje mijn insteek daarvan.